was ein bisschen ein Bild. Was vielmals soll sein, wenn Christus an uns leben wird. Das ist nicht gesagt, dass uns Leben wird perfekt sein, but we will strive to be perfect. Das ist nicht gesagt, dass wir das alle wollen einmal gesund sein, dass wir einmal wollen keine schwere Tiden durchgehen. Das ist nicht, was es sagt, aber das ist durch, was wir tun, was andere wollen sein können, dass Christus durch uns lebt. Und da habe ich eine kleine Geschichte von einem kleinen Jungen, ein 10-year-old boy, der hat heart problems, der hat heart surgery, musste haben. Hij fought wat een boek durch, hij is 10 jaar oud, hij had heart trouble. En de jongen die wordt opgenomen bij de surgery steed, de surgeon die kwam door zijn hand en die zat dus op een bad bij een 10-jarige jongen en die zegt, well, hij dokter moet de procedure even gaan, wat zijn, wat we doen. En die ouderen zaten er ook. En de kleine jongen die hartje door dan verlengen en de surgeon die zegt, well, we waren maten morgens morgens, dat is wat er passeren wordt, we waren maten een surgery doen, we waren die Brust uitmerken, we waren die hart uitmerken en dan waren we, en dan zegt de kleine jongen, en dan waar Jezus ving, ze gaan ons kartbus. En dan zegt de surgeon, dat is niet im geloven. Dan zegt de voetsbus, met stier, dat ziet, we waren morgens morgens, waar we maten een surgery doen. En we waren die naar Brust uitmerken, we waren die hart uitmerken, en dan zegt de kleine jongen, en die waren Jezus ving. Al die stories wat ik lezen doe, de geschichten wat ik lezen doe, onze hymns wat we zingen doen, de Bibel wat mijn mama mij allemaal gelezen heeft, die zegt Jezus is aan ons hart ben, en ik weet dat is Jezus, die leeft aan mijn hart. En dan wordt de surgeon om bij kart. Hij zegt, ik wil die zijn wat ik wil ving. Ik wil morgens een surgery doen, en ik wil die naar hart uitmerken, en ik wil er bij een trouble ving. Dat waren dingen zijn wat ik die morgen was aan, we waren vielleicht niet alle tien op eenmaal doen, maar ik wil die zijn morgen wat we doen, en we waren after surgery naar hem eten, en dan gaat dat uit. Next dag after surgery, en dan is de dokter daar alleen. En hij moet dan opschrijven wat is het. En dan zien de noodspan, dat schrijft dat heart trouble, muscle tissue damage beyond repair. They have low blood flow, low blood pressure, low alles. En dan komt op dat waar zal zijn prognosis er zijn ding dan aanschrijven wat zijn. En moet dan aanschrijven death within a year. En dan kan dat niet langer handelen en dan loopt dat maar eenmaal uit. En zegt God, wanneer du aan God is, wil je af dat zo'n dat die merkste mens en deze jongen zo jong en nu moet hij zo af en deze eet weg. Wanneer du aan God is, wil je af dat zo'n. En dan is er een andere stem die zegt te dem dokter, de jong is nog niet een van die je was. Dat is een van mijn. Dat is een van mijn schuld. Der is bestemd worden door ze op eed gebracht. Der wordt bald terug naar huis komen. Der is niet geschikt dat hij daar zal blijven. Der zal terug naar huis. Zijn ouderen worden hem herankomen. Zij worden hem laten bijeen. Der is hier zo geschikt van purpose. En dan zegt de dokter en zijn een anger naar hem uit. Maar van dort in de lijf is. Van dort in de lijf is. Wil gewoon God. Wat zegt hij lijf is. Zo'n stort doen. Zo'n video. Zo'n stit schijnen. En zegt de stem waar, die je schakt als die, om de verloren zender, om de wijsheid brengen, om de verloren zender, laten zijn wat God zijn lijf is. Die is geschakt voor die, dat die kan zijn, waar God leeft, door een kleine jong. Weet je wieder, vandaar kan die dokter niet wieder en ze geschikt wat ik te lezen deed. Der bucht sich dood, schneidet sich aan, hij kan niet wieder. Als hij terugriet je, en hij zegt al dat en dat, ouderen dat zijn, wat maar dat jong is, de kleine jong die wacht, die roept op. Dan zegt de kleine jong, met zo nog verslepperd, zegt hij, well doctor, what did you find? En ze weet wat de dokter zegt, wat in die geschicht ben, wie zegt, I found Jesus. Der hat nicht kann widerreden, hij zegt, hij kan niet met hem dat het alle iets zijn, waarbij hij had Jezus gevonden. En weet je, dat is wat mensen fehlt, deze deel. Dat die durch ons. Soms tijden waar we schwere tijden durchgaan. Aber onze reaction to wat er worden deed, dat wat de nächsten, vielleicht wat nog een ongeloven is, hopen dat die ook kan zum Glauben komen. En ook naar zich dienen, ook victory dienen.